vandaar dat hij aan het touwtje zit en vandaar dat hij soms probeert weg te vliegen. Volop drukte bij de traditionele oogstdag van de Kruidhof in Boetenpost. Op de laatste openingsdag van het seizoen is er van alles te keep. Planten, fruitbjem en kroeden. Ook binnen de activiteiten van jong en oud. En dat valt goed in de smaak. Dan ben je met al je activiteiten te doen vanwege de oogstdag, hè? Ja. En dan, wat hebben we nou als eerste hier? Pompoenen snijden? Ja. En wat hebben we daarvoor? Want we ben ik ontzettend west ergens. Bij de roofvogels zo. Ja, hè? Al je grote roofvogels en lietse roofvogels. Ja. Nou, straks dus nog sminken. Ja. Ik vind het heel gezellig. Mensen zijn oprecht geïnteresseerd in wat wij doen. Het is heel leuk om vol vernieuwing te zien wat is dat voor apparaat? En is dat een skip? Er is een viezenvacht, we hebben een scannervacht. Dat al je centen litten, dat is leuk. Van de horeca kan dit hier geen gebruik maken worden van restaurant De Eettuin. De gemeente Achtkarspelen zei het contract met de pachter een paar weken op. Maar daar hebben ze wat op betocht. Op meerdere locaties hebben we het horeca terug cateraars. Dus we hebben poffertjes, we hebben broodjes, we hebben koffie, we hebben thee, we hebben gebak, we hebben van alles. Dit is gewoon riet waar we snijden aan de waterkant. Aan de waterkant? Ja, en dit is glas. Het is best wel een heel bijzonder seizoen dit jaar. We hadden natuurlijk met de Pinksteren heel veel waterhoorn en hagel. Dat had het toen net goed in. Daarna hebben we heel veel warmtehoorn, af en toe heel protereen. Maar tussendoor weer de bezoeker is gelukkig wat te vinden. Dus aan het einde van het seizoen hebben we toch wel... qua aantal bezoekers ben we net ontevreden, ik het zo zeggen. Ondanks dat het net wat mais hier dit jaar.